Nou, we zijn vandaag bij het jeugdkamp van het BNC-orkest. En ja, het is een mooie omgeving. Oh! Hoe is het nu om kampleider te zijn van zo'n grote groep gezellige kinderen? Van zo'n grote groep, nou we zijn wel eens met meer geweest, dus dat was veel drukker. Maar het is hartstikke leuk. En gelukkig maar 1 hele dag. Maar het is wel hartstikke leuk. Ja, is het gezellig met alle orkestmensen bij elkaar die dan, ja... Als leiding bedoel ik. Ja. Dat is altijd heel gezellig. We zijn natuurlijk net op concertreis geweest. Ja. Dus het is ook wel leuk als we elkaar een paar dagen achter elkaar zien en op jullie mogen letten. En wat is dan het leukste van het kamp in het geheel? Oh! Van het kamp in het geheel? Ik denk vanavond is altijd leuk. Ja? We gaan wandelen. Cedric! Cedric, pak die bal! Oké, top. Ja. Hallo allemaal, ik ga het busverstop zien en ik ga iedereen boeken. Guillaume! Je hebt dat tweede eindje willen zien. Guillaume! Ja. Mag ik je een paar vragen? Ja, natuurlijk mag je een paar vragen stellen. Oké, je moet mij niet filmen nu, hè? Je weet het. Ja? En wat vind je van de locatie hier? Ik vind het een prachtige locatie. Het heeft een bos, wat wil je nog meer? Dacht je niet aan een groot voetbalveld? Ja, we kunnen er van een groot voetbalveld van maken, dus ja, dat komt allemaal goed. Oh. En is het een aanrader voor een grote groep mensen? Het is een hele goede aanrader, want je zit mooi in het bos, je zit dicht bij de Brunsumer Heide met wit zand, kun je lekker een frisse duik nemen in het water daar. Dat is geweldig toch? Wat wil je nog meer in de zomer? Dreams that you dream of once in a lullaby. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind.
zit hier de Just Nice met hart en de glaas voor de... Komt u maar eten. Ja, even doen alsof je ervan geniet. Maar als we klaar zijn, dan moeten we wel even met z'n allen zo van... We hebben het lekker Alsnog. Met allemaal even naar camera. Allemaal zeggen dat je het heel lekker vindt. Echt heel lekker. Yay! Dat is water. Volgens mij is hij leeg, Tim. Ik zou even iets anders pakken. Ja. Top. Zit gewoon in dat ding. Dan moet ik nog even de hoed zitten komen. Achtergoed. Wat? Ja, weet je wel, die hadden ook die precies. Er komen steeds meer mensen aan. De wifi is binnen, jong. Wat zijn het voor een plantages eigenlijk? Dit zijn de befaamde wietplantages van Luxemburg. Oh, de befaamde wietplantage van Luxemburg. Hier komt alle goede wiet vandaan. Jongens, Die en komt is allemaal in Nederland wordt Voor geteeld. 2 euro ga ik daar pissen. Oké? 2 euro. Ja, 2 euro. Dat doe ik het voor tijd. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music's so loud, I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to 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 catch me riding dirty. They can see me lean. Zo hé. Jammer. Oh, dat voetbal. Wat is voor jou? Rustig. Ja, nu weet je dat het fout gaat. Als ik de camera heb, dan weet je dat het fout gaat. Hij staat ingezoomd volgens mij. Ik weet niet hoe je dit doet. Iedereen kijkt naar je. Hoe zoom je uit? Weet jij dit? Zeg je? Hoe zoom je uit? Gewoon dit, zeg maar. Oh, dat Je staat hebt hier wel al. inzoomen, uitzoomen. Oh, chill man. Dat is echt Ja, dat is echt fucking handig. Ik heb wel Ik kan ook niet meer spelen. Hallo. Hoi. Oh. Help. Eerste concert. Hebben we er zin in? Nee. Nee, Juri zegt nee. Maar ik weet je, Juri heeft nergens zin in. Dus Juri lust niks. Juri eet alleen water en brood.
Hij is nu aan. Wil je wat zeggen? Nee, dank je. Oké, bye. Okay, das wird hier ganz aufnehmen. Das nächste Stück, wenn ihr mal in Holland gewesen seid und vielleicht auch in der Efteling, ja, das ist so ein Amüsements-Themapark, wo man hingehen kann. Und da gibt es auch ganz schöne Musik in all die Villa Volta und Drogenvlucht. Ja, wir wissen, was ihr meint. Okay, ganz langes Stück mit schöner Musik aus der Efteling, komponiert bei Ruud Bos, ein holländischer Komponist. Und ist arrangiert für das Orchester. Viel Spaß mit der Efteling. Unseres niederländisches Exportprodukt nenne ich dann das. Ja? Okay, der Efteling.
Goed zo, jij snapt hem. En boy. Hallo, ik ben Themen. Tessa Martijn. We zijn vandaag in Schinveld. Voor een concert. Ik ben al 11 jaar. Ja. En ja, ik heb getwijfeld of het zo door, maar ik denk dat het is zo die ochtend. Iedereen is net zijn bed uit, die denken allemaal van ja, ik zit hier lekker in de zaal. Eerste tafels zijn altijd bijna leeg. En lekker afstand houden. En ik gewoon ga dan door. We gaan het gewoon proberen, dat is voor mij ook een experiment. Want het concert heet Herfstwind. Maar we hebben nog geen enkel stuk of iets gedaan wat ook maar iets met herfstwind te maken heeft. Dus ik wil je vragen om even allemaal te komen gaan staan. Kan ze allemaal staan? Komt. Oké, nou dat gaat al goed. Ik ken er nog mis gewoon eigenlijk. Geweldig. Wat ik met u samen wil doen is een onderwerp, een nieuwjaarsonderwerp, hoe je wil. Leuk wat, dat past niet met Joris, je mag geen stand. Goed, laat voor de zaal in twee groepen delen. Hier zo in een denkbeeldige lijn. Ik zeg Anne, mag ik kiezen? Anne mag nog een dijkant of een dijkant. Goed zo, Anne geeft een dijkant. Dus we hebben twee blokken, we hebben dit blok, je hoeft me alleen maar na te doen. En ik stuur je wel aan en ga kijken waar we goed komen. Ik heb het gezien op een YouTube filmpje, en dat wil ik natuurlijk net echt goed proberen. Dus het is gewoon super dat je met dit experiment wilt aangaan, dankjewel. Dan gaan we, het nieuwjaarsonderwerp. Je mag ook meedoen trouwens, als je wilt. En vanaf een derde groep, je moet ook meedoen, toch? Ja, ook wel. Hoeven niet te goed staan. Oké, prima. Goed, dan gaan we. Ik leg hem even weg en dan gaan we beginnen. Nu komt het.
Ja. Ik film op het vrijstelling. Dat is een beetje. Ken je niets meer? Pak af. Ik denk dat ga ik sowieso knippen, dus die niet nog veel te lang. Ja, de was ik er niet hoor. Dat wilde de mensen mij doen. Oké, dat is wel mee. Kom het trap op. Ik heb ook door. Zo ben ik echt niet blij dat het er allemaal gaat. Ja, hey, kom het trap op. Oké. Een sleutel. Heel de benen zijn eigenlijk groot. Spastische vingers hebben. Nou, goedemiddag allemaal. Wij zijn Harmony St. Joseph uit Sittard. We zijn het jeugdorkest daarvan. En wij vinden het echt allemaal fantastisch dat we hier vandaag mogen spelen. Ik ben Veer van Kaan, ik speel dwarsfluit. En ik ben Jasmine Fraat en ik speel van God. En wij gaan u vandaag door ons programma heen leiden. Zojuist hebben wij Entrada gespeeld uit de Little Concert Suite van Alfred Reed. Ja, en misschien is het u nog niet opgevallen, maar kijk, Mark is ook onze dirigent, waar we heel erg blij mee zijn. Want die is nou al bijna 2 jaar, iets meer, dirigent van ons orkest. En daar zijn we heel erg blij mee.
stuk wil ik toch toevoegen. Er is geen enkel orkest wat ik ken wat een stuk zo lang wilde spelen. En met zoveel enthousiasme, elke keer weer opnieuw. Echt gezin hebben. Dan gaan we op klaswerk aanvallen. En Guillaume op drums. Hij was altijd proberen op de kop te jagen. Dat zult u nog hebben.
En dat was het weer voor vandaag.